Ik wil het waar mensen zeggen, als we gaan lopen. Jullie ook niet aan wassie. Dat is alright. Ons Afrikaanse rapie. Ons zeggen voor jullie baie dankie. De tweede keer dat ons rapie is voor die was ons bij aan die brandfeest. Ons zien jullie misschien weer zo'n maand bij Kirkwoodfeest. Ons het sweaters available. Sop net Afrikaans rak, ons het brillen voor 50 rand. Als jullie belangstel zo'n brillen. Ons het series en ons het kipjes van 100 rand. So als jullie belangstel kan jullie naar ons toe komen. Ons gaan niet achtervies. P, ons zeggen jullie baie dankie P. Afrikaans rak.